Hey mensen! Welkom bij een nieuwe Nail It. En vandaag gaan we iets super leuks doen. Iedereen lacht erom, kijk maar. Wij gaan namelijk iets Italiaans doen. Je ziet het al, Rick die is echt een Italiaan. Ik ben echt een Italiaan, want ik spreek Italiaans. Poepidi papidi poepidi papidi poepidi papidi poepidi papidi. Omdat het nu vakantie is en daardoor veel mensen op vakantie gaan naar vakantielanden zoals Spanje, Griekenland of... Poepidi papidi! Nederland! Duitsland. Italië. Daarom gaan wij dus iets speciaals doen. Want op zo'n vakantieplek heb je vaak bezienswaardigheden. Benzine. Voor de mensen die trouwens niet weten wat de serie Nailed It is, wij proberen dingen zo goed mogelijk na te maken. En het gaat niet altijd even goed op internet. Want ja, dan zie je bijvoorbeeld zo'n plaatje. Of zo'n plaatje. En ja, dat gaan wij dus proberen beter te doen. Wij gaan vandaag een hele bijzondere bezienswaardigheid namaken. De toren van Pisa. Houd er dus rekening mee dat het een toren moet zijn die ook scheef is. Dit is het klassement op dit moment. Ja, dat ziet er niet rooskleurig uit voor Teun, maar dat maakt niet uit. Want dan moet hij op het laatst gewoon een non-bucketlist doen. Ziet er iets meer roodkleurig uit voor Teun. We hebben hier vlaggetjes, Italiaanse vlaggetjes in staan. Dan zit er eten aan, Italiaans eten. En als je hetzelfde eten hebt, dan zit je bij elkaar. Echt? Heeft iedereen een vlag? Ja. 3, 2, 1, pak je eten. Ik heb er nog Ik zet mijn teun. Wij lekker wassen. Lekker. Zeg dan een bij, hè? Mm. De teams zijn gemaakt. Ik ben heel blij met mijn team. Want dit betekent dat ik ga winnen. In ieder geval, de kans is veel groter. Ja, ja. Hey jongens, tijd gaat in! Nee, jij kan dat niet zomaar zeggen, Teun. Maar de tijd gaat nu wel in om voor te bereiden. Let's go! We hebben nu de tijd om voor te bereiden. Dat moeten we nu snel doen. Let's go! Ik heb het trouwens even snel omgekleed, want het is vet hard aan het regenen, werd het al. Dan zou je denken, waarom had je net zo'n mooi blouseje aan, Dylan? Maar dat heb ik dus niet meer, want het regent. Dus ik heb me even omgekleed. Bedankt voor de info, maar we moeten de toren van Pisa maken. Ik had een best wel een idee. Echt? Wow. Wacht even. Ik stop hier toch tegenover, hè? En moet je zien. Zie je wat er ligt? Dat is serieus. De mooiste agenda die ik ooit in mijn leven heb gezien. Wow. Zie je ze? Dat is dus de toren van Pisa. Ja, we moeten een soort van koker hebben. Daaromheen doen we een wit vel. Vervolgens ga ik op dat witte vel eerst dit tekenen. We moeten wel een beetje groot maken, hè? Hoe groter, hoe beter. Maar dat wordt lastig. Nee, daar komen we niet mee weg, Marit. Willen, je moet soms niet te groot willen. Jawel, we moeten toch indruk maken? Ik stel voor om echt in ieder geval een soort van... Zo dan, weet je wel, zo'n pot. Nee, gewoon net zo groot als ons. Nee. Ja. Laat mij dan in ieder geval stiften halen. Ja, ga maar. Daarmee op. Als ik van jou geld mag, dan haal ik het wel. Oh, de band moet ik weer altijd. Karton. Karton. Zo, vallen aan elkaar nieten. Daarin knip je, zeg maar... die koepels uit. Wat is nou het idee? Ja, ik zeg, we gaan gewoon bij de dinges, gaan kartonnen strips halen, zeg maar. En dan gaan we er zeg maar eerst die ruitjes uit knippen. Mm-hmm. En dan doen we die zes op elkaar. En dan de onderkant. Je moet die ook gewoon schuin afknippen, dan gaat de rest meteen ook schuin staan. Ja, oké, maar het moet wel blijven staan. Ik denk dat het dan niet blijft staan. Daar komt ze. Ze heeft spullen gekocht. Ik voel me net zo'n special detective. Dylan, ja? Ik moet wel zeggen dat als we zo'n grote gaan maken, heb ik minder vertrouwen in de winst. Dus ik wil vooraf dat even zeggen. Ja, maar en nee, was het mijn eigen... kijkers waarderen grootheid. Nee, je wil altijd, als je met mij bent, wil je altijd verliezen. Niet! Ik ben serieus. Je bent niet serieus. Jawel, we gaan nu naar een bouwmarkt en we gaan winnen. Ja, is wel mooi, Rick. Ja, toch? Ja, inderdaad. We moeten er 6 hebben. Ik ben gewoon benieuwd wat Dylan en Mara doen, want eigenlijk maakt hij een heel stellage van hout en ijzer. En ja, want wij hebben letterlijk... We hebben alleen dik papier. Dat is alles. En dan doen we een beetje knutselen. Maar ja, ze hebben gewoon niet gezegd hoe groot of hoe klein of iets het moet zijn. Ik vind het hierbij stom dat Nail dat is gekozen in december, maar dat is een stomme serie. Maar het is doorgestoken kaart, want Maarten wil dat per se doen. Nou ja, toevallig, dat zei ik nou iedere keer wint. Ja, altijd, hè? Dus, ik Nail het, dat is leuk, dat gaat goed werken. Ik had ook nog een paar ideeën voor de december maand, maar ik vond de dinner maand niet. Nee, want Maarten zei je, Nail dit, dat wordt het. Voor jou, ja. En wij hebben niks te zeggen, want wij zijn maar een beetje de appendix en zo. Ja,
beetje goede materialen die we hebben. Van Pisa lijkt misschien wit, maar het is natuurlijk wel steen. Dus als we er iets met behang doen, dan ziet dat er wel een beetje zo uit. Ik ga nu zoeken waar de toren van Pisa van is gemaakt. Ja, want dan kunnen we dat gewoon. Material Tower of Pisa. Nou? Ja, marble. Dat is gewoon marmer. Dus we moeten marmer. Is dit marmer? Nee, dit is gewoon steen. Oh, hier is hij al. En nog eens korting. Echt? Ja, op al het behang. Oh, top. Als, nou, als je kijkt naar die onderste verdieping, hè? Mm-hmm. Die is helemaal massief. Ja. Er zit ook geen deurtje in of zo. Nee, als we nee. daar nou gewoon. Als we nou één zo'n cilinder maken, die laten we gewoon helemaal tot boven doorlopen. Dan doen we al die cirkels voor die verdiepingen uitknippen. De omheen gooien zo. Ja, en dat je daar ook een cirkel in uitknipt. Dat je zeg maar een rondje in een cirkel hebt, zodat je het eromheen kan doen. Ja, maar dan zeg maar, dan draagt zeg maar alles op die middelste cilinder. En de rest hebben we er gewoon omheen. Ja, inderdaad. En die deurtje die je al moet knippen, kun je al per verdieping zo heel leuk knippen. Maar als je nou alles op elkaar legt en je knipt dan die rondjes eruit, heb je in één keer alle verdiepingen. Ja. Oké, we hebben ineens een geniaal idee. Nu denk je, hè? K3? Kijk, je hebt hier gewoon zo'n grote lampen. En ze zijn, best wel goedkoop. Eerlijk is eerlijk. Als je dit gewoon gebruikt als toren van Pisa, geeft hij ook nog eens licht. Dan heb je een toren van Pisa met licht erin. Zo simpel kan het zijn. Ja, soms vind je gewoon de perfecte dingen. Zoals een K3 lamp. Ja man, dat doen we. Dat gaan we doen. Yes! Hij was echt 100 euro. Ja, maar hij is nu nog maar 25 euro, want ze moesten er vanaf. Ja, kinderen kijken tegenwoordig naar YouTubers. Ja. Willen jullie nou een Dylan Hagens lamp? Reageer dan onder deze video. Hey jongens! Ja, we hebben een plan. Wat is ons plan? We hebben zeg maar, we hebben net verteld in de video, maar nu gaan we het uitvoeren. Ik heb alvast wat lijntjes getekend namelijk. Ja. Dat we al het een en ander aan voorbereidingen hebben. Niet dat we daar met lege handen komen staan. Ja, we hebben alle afmetingen. We hebben zeg maar ook kommetjes en bordjes om die rondes precies te tekenen. En jongens, nu gaan we snel naar de werkplaats. Wow, we zijn op locatie zoals je ziet. En ja, kijk, we staan voor een caravan, want je gaat altijd op vakantie naar Italië met een caravan. En I'm the king of the world! Woo! We hebben 3 kwartiertjes de tijd om onze toren van Pisa zo mooi mogelijk te gaan maken. Nog niet. En de tijd gaat nu in! Oh, nu al. Wij hebben eigenlijk de vorm van de toren van Pisa voorbereid. En we hebben opgezocht van welk materiaal de toren van Pisa is. Die is van marmer. Daarom hebben we een marmer look gepakt. We hebben gewoon echt marmer behang gehaald. Ah, dit is gewoon top dus. Ik zie al wat ze aan het doen zijn. Ze hebben gewoon zo'n cilinderlamp gekocht. Steek ze aan en doen ze een mooi papiertje omheen zodat het leuk oplicht. Maar ze werken helemaal niet in die lagen die wij hebben. Want we hebben die toren goed bestudeerd. Dat er aan de binnenkant is een cilinder en daar zit nog weer een nieuwe laag omheen. Dus hij werkt helemaal niet in die dikte. Zij doen op en dan tekenen ze een leuk een beetje raampjes in en shit. Wij gaan die echt next level trekken, of niet, Rick? Ja! We hebben nu strips gemaakt van de verdiepingen. Daar hebben we dus een voorbeeldje van een raampje, die teken ik overal op. En dan knippen we dus die raampjes er allemaal tegelijk uit. En dan hebben we dus 6 verdiepingen met al die pilaartjes en zo. En dan stapelen we het zeg maar op als een taart of zoiets dergelijks. Of een pannenkoekstapel. Of net wat lekker is, aardappelschijfjes. Gebakken. Ah, gebakken aardappelschijfjes in de frituur. Ja. Ik dacht dat ik geen hulp moest krijgen van de derde partij, jongens. Oh, ja, we hebben een plakbandje. Ja, een plakbandje. Even een plakbandje. Een plakbandje, oké. Ik heb ze nog wel eentje. Ja, Michelangelo. Ja, hoe is het? Je had toen die toren gebouwd in Italië, weet je nog? Ja, zou je ons even kunnen helpen? We moeten namelijk nabouwen met papier. Moet ik Rick even geven? Oké, ik moet Rick. Rick? Ik heb die man aan de telefoon die de toren heeft gebouwd. Oh, meneer Pisa. Ja, hij gaat Hey, Kel. Ja? Ja, met mij gaat het ook wel eens goed. Hoe is het daar in Italië? Nog steeds zonnig. Dit bedoel ik dus. Ja. Nou is hij zo kegelvormig. Ja. Oké. Okay. En hoe is de Pisa nou ook weer gebouwd? Ik heb snel een vlaggetje dubbelzijdig uitgeprint wat er bovenop staat. Ik heb ze 2 prikjes meegenomen, dus die bevestigen wel. Ik heb ook tape meegenomen, dus
Kunnen we van alles mee doen. Kijk, ik zal het eerlijk zeggen, wij spelen niet vals. Hè? Jullie weten goed dat wij niet vals spelen. Maar slordigheid van anderen, daar moet je op inspelen. Dus wij zagen buiten bij onze auto. Maar even serieus, ziet het er niet al mega Romeins uit? Was het in de Romeinse tijd? Nee. Maar het ziet er wel mega Romeins uit. Moeten we nog zo'n cirkel erop? Ja, eigenlijk die vlag nog eens, maar ik kan dat nergens vinden. Hé, hey, zijn we serieus onze vlag kwijt? Slordigheid van anderen, dan moet je op inspelen. Ik weet niet zeker dat ik die in mijn tas heb gezet. Nee, ik ga niks zeggen. Ik heb gewoon geen commentaar, dus laat maar. Zo, nou jullie zijn meteen hier, dat is heel mooi. Oh, want hey. Dit is onze toren van Pisa geworden. Hij is wel leuk geworden. Maar jullie weten dat de toren van Pisa van buiten belicht wordt en niet vanuit binnen verlicht is. Nee, binnen hebben ze ook verlicht. Binnen letman precies, Kof. Nou, ik heb net meneer Pisa aan de telefoon. Je hebt meneer Pisa niet aan de telefoon. Ik mis de diepte, dat is het enige wat ik kan opnemen. Diepte? We hebben een halve tijd zitten tekenen voor diepte. Ja, leuk dat je tekenen, maar tekenen, dat is niet diepte. Dat is jawel, gewoon je kan diepte bedrog. Maken met tekenen. Dat is bedrog. Maar ik ben dan heel erg benieuwd, jullie zijn vrij kritisch. Ik ben benieuwd wat jullie dan hebben gemaakt. Nou, vrij kritisch, ik gaf al direct complimentjes, moet ik eerlijk zeggen. Ja, dat is leuk, maar wel even één ding. De toren van Pisa, kijk, deze is waarschijnlijk gebaseerd op dat spelletje waar die mannetjes op staan, dat dacht ik al. Maar de echte toren van Pisa heeft helemaal geen balustrades, te dat, veel diepte. Ik wil niet heel lelijk doen, maar wat is het belangrijkste element van de toren van Pisa? Exact! Hij is dus niet scheef, jongens. Ja, maar ik vind het wel jammer dat jullie dat logo dan zo lelijk hebben getekend. Dat je het beter uit kunnen printen. Nou, we hadden hem uitgeprint. Rick is hem weer kwijtgeraakt. Nee. Zijn jullie hem kwijtgeraakt? Ja. Hij is ineens weg. Ja, maar bij jullie verdwijnen er wel vaker ineens dingen. Ja, we hadden echt een vlag dubbelzijdig geprint. Aww. Nou, het is niet anders, hè. Zag die vlag er. Ongeveer. Zag hij er zo uit? Weet je waar die lag? Helemaal nat onder mijn auto net. Ja, onder jouw auto? Ja, dat vind ik een beetje laf van. Toen heb ik hem gewoon gepakt. En toen zag ik dat het toen een vlakje was. Toen heb je hem gewoon gepakt. Ja, hij was toch al nat. Ja, als je niet zo met je spullen omgaat, dan gebeurt dat. Je moet dat niet zomaar op straat laten. Nee, mee, hè? Ik vind het triest van jullie. Ik bedoel, jullie hadden al schijnen verwacht dat je ging winnen. Ik had hem ook kunnen laten liggen. Nee, ze hebben helemaal niet gewonnen. Ja, hij Ja, nee, oké. Ik ga er maar vast vanuit. Jullie moeten ook gewoon tijdens de vakantie je werk doen en dat is stemmen. Dus stem op je favoriete team. Of in ieder geval, wie heeft de mooiste toren van Pisa gemaakt? Dan kun je hierboven laten weten in de poll. Is dat de geweldige, scheve, prachtige toren van Pisa van Dylan en Marit? Of is het epische, geweldige toren waar je ook daadwerkelijk in kan van Rick en Toyn. Stem dus via de poll. En vond je deze video leuk? Klik dan op het duimpje omhoog en klik gratis op abonneren om op de hoogte te blijven van de nieuwste video's. En bedankt voor het kijken. Later!